Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de vergelijking tussen Peabody en Hallador. Twee energiebedrijven die ik dus eventjes naast elkaar ga houden. En dat komt omdat ik het aandeel Hallador heb besproken. En tijdens die bespreking was er iemand, dat was een live webinar, die zei van, zou je die twee aandelen eens naast elkaar kunnen houden? Ja, dat kan, maar dan niet op dat moment. Dus ik heb daar nu eventjes wat tijd in gestoken en ik ga daar jullie eens even door meenemen. En ik ga eerst even naar een lijstje wat ik heb gemaakt. Dan gaan we even kijken en dan zien we hier de beurswaarde van Peabody, die is 2,8 miljard en die van Hallador is slechts 324 miljoen. Dus je ziet, dit zijn bedrijven uit verschillende categorieën. Een middenbedrijf en een klein bedrijf. Dus dat is in die zin appels en peren met elkaar vergelijken. En toch denk ik dat het interessant is om er even naar te kijken. Peabody heeft een dividend van 1,33% en dat is slechts 8,3%. Dus dat is een heel interessant verhaal, want die maken dus veel meer winst als dat ze uitkeren. En ja, ze keren in ieder geval dividend uit. Dat heeft Hallador nog niet, die heeft nog geen dividend. 12 maanden target is bij Peabody 25% potentie en bij Hallador maar 2%. Ook dat is even van belang. Dan de koers-winstverhouding voor dit jaar. Bij Peabody slechts 6,24 en bij Hallador 14,85. De omzet is van Peabody 4,5 miljard en bij Hallador net iets meer dan een half miljard. Dus daar zit echt dat verschil wat we zien in de beurswaarde, zien we ook in de omzet. En dus de een is 10 keer groter als de ander. Het profit margin is bij Peabody een 11,6% en bij Hallador 3,79%, dus dat scheelt ook al een heel eind. Return on equity 16% bij Peabody, 8% bij Hallador. Dus Peabody komt er tot nu toe steeds veel beter uit. Cashpositie 855 miljoen bij Peabody, slechts 1,6 miljoen bij Hallador. En de schuld 399 miljoen bij Peabody en 105 miljoen bij Hallador. Ook hier is nog steeds zo dat Peabody er best uitkomt. Tot we bij de shortspositie komen, bijna 18% voor Peabody en 4% voor Hallador. Dat is duidelijk een negatief verhaal voor Peabody. Daar geloven een heleboel beleggers niet in het verhaal. De koers de laatste 2 jaar neutraal voor Peabody en neutraal met meer volatiliteit voor Hallador. En de winstverwachting van analisten is dalend bij Peabody en sterk stijgend bij Hallador. Nou, dat is even een eerste insteek van hoe ziet het eruit. Dan gaan we naar Financial. Eerst eventjes naar Hallador. We zien hier het aandeel en we zien hier de koers van de laatste dag. Dan gaan we even bij die koers kijken, want dat vind ik interessant, want de rest heb ik al laten zien. Dan wil ik eerst even naar de 5 jaar, om een beetje een indruk te krijgen. We zien dus in die 5 jaar een daling tot echt heel erg laag, 65 cent in 2000. En terug naar boven de 15 in 2023, dus een enorme volatiliteit. We hebben een enorme daling gezien vanaf eind 2023 tot in april dit jaar. En vervolgens een verdubbeling van de koers vanaf april dit jaar tot nu. Kijken we dan de laatste 6 maanden, dan zien we dat die koers hier van 4,6 naar bijna 9, boven de 9 ook geweest. Die is interessant. En we zien dat er hier een top is gezet, die hier ook werd gezet. En daar zijn we nu ook bij aangekomen. Dus op het moment dat je zegt, ik vind Hallador interessant, dan zou ik wachten tot je hier doorheen gebroken bent. Dan is het interessant. Kijken we naar de MA9, dit is de MA9 en de MA50, dan is het nu interessant om te kopen. Dus dat is Hallador. Dan eventjes naar Peabody en dan even naar de chart. Ook de laatste 5 jaar eerst maar eens eventjes naar kijken. Ja, dan is die beweging in 2000 was ook enorm, want het is 1,17 en die is naar boven de 30 gegaan. Kijken we naar de laatste 2 jaar, dan zie je dat het vrij vlak is gebleven. Er is wel hier een daling geweest en dan zie je de stijging is achtergebleven. Het is al een tijdje neutraal. Kijken we dan naar het laatste half jaar, dan zie je dat het allemaal niet zo heel erg overdreven sterk is. De MA50 is heel lang gedaald, is nu net iets aan het stijgen.
De MA9 zit er boven, maar is dan weer sterk dalend en lijkt eronder te komen. En de laatste dagen hebben we een daling gezien. Dit ziet er niet sterk uit bij Peabody. Dat is toch wel even een puntje van, als je dan zou kiezen, puur op de grafiek, dan zou ik kiezen voor Hallador en niet voor Peabody. Het probleem is, en dat heb ik al gezegd, het is een beetje appels en peren vergelijken, want Peabody is gewoon 10 keer groter. Nou, dan toch wel het punt waar ik het meest aan hang. Peabody ziet er beter uit, maar die short positie is gigantisch en de verwachting van analisten is slechter. Dus zou je nu een aandeel kiezen, als je dat al doet, dan zou ik kiezen voor Hallador. Maar dat ben ik. En dan moet je helemaal zelf weten hoe je er zelf naar kijkt. Kijken we naar de waardering, ja, die is lager bij Peabody, maar ja, die verwachting van de analisten ook. Dus dat maakt het even, en met name die short positie, wat is dan waarom ze zo negatief zijn over dit aandeel? Dat weet ik dus niet. Dat moet je dus zelf kijken. En ik wil wel vertellen over dit aandeel, maar als ik alles ga vertellen, dan zou het misschien wel een beleggingsadvies kunnen heten. En dat mag ik pertinent niet doen. Dus dat wil ik niet. Dus ik wil wel dat je zelf onderzoek blijft doen, want het moet je eigen belegging zijn als je zou beleggen. Ik zou het niet in beleggen. Kijken we hier eventjes naar Peabody. Zijn ze het onderwaarderen? Nou, dat kan je allemaal vinden bij Financial. Daar zou je dan eventjes naar kijken. Dus mijn idee van de twee is Hallador ietsje interessanter, maar ook nog steeds op dit moment niet koopwaardig. Ik zou wachten tot er een bevestiging komt en dan overwegen of je daar iets in wil doen. Ze zitten alle twee in de energie. Hallador weet ik ietsje meer van. Dat is een bedrijf wat in meerdere facetten van de energie zit. Niet alleen grijze energie, ook in duurzame energie. Peabody weet ik dat gewoon niet, want ik heb echt gekeken naar pure vergelijking van die twee qua cijfers. En ja, toen was het eigenlijk al zo duidelijk dat het zo verschillend is dat het eigenlijk geen eerlijke vergelijking is. Want ja, één is 10 keer zo groot als de ander. Nou, dat is echt wel een te groot verschil om echt een serieuze vergelijking te maken als zijnde wat zou nou beter zijn. Maar puur als belegging lijkt Hallador nu iets interessanter. Ik hoop dat je er wat aan hebt gehad. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video heb gemaakt. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!